Zijn vorige programma Raaklijn werd jubelend ontvangen door pers en publiek. Buitengewoon geestig, zei de Volkskrant. Hij was de winnaar van Nederlands Hoop 2017, de prijs voor de cabaretier met het grootste toekomstperspectief. Alles is volstrekt nozel, navolgbaar en benullig. Zaterdag 13 oktober om 8 uur staat de cabaretier met zijn try-out voorstelling in Schouwburg-Venray. Beste mensen van Venray en omgeving, op zaterdag 22 september 2018 rond de klok van 11:08 gaat ook dit jaar weer plaatsvinden hier in de prachtige Schouwburg van Venray het Liedjesfestival van de Pielhaas. Welke 4 nummers gaan het komende seizoen op cd vereeuwigd worden en allerlei fantastisch mooie optredens geven hier in het Rooise Land en ver daarbuiten. Daar wilt u bij zijn, dat kunt u niet missen. 11 acts, variërend van eenlingen tot aan grote groepen, gaan de strijd met elkaar aan voor een plekje op die felbegeerde vastelovens cd van de Pielhaas voor het seizoen 2018-2019. Ze zullen worden beoordeeld door een kundige jury, maar ook door de mensen in de zaal. En in tegenstelling tot voorgaande jaren gaan we niet meer werken met stembiljetten, maar gaan we in de huidige tijd digitaal stemmen. Dus als u komt, en daar reken ik op, neem uw telefoon mee. Bij de ingang krijgt u een unieke code waarmee u kunt stemmen op uw favoriete artiesten. Wie wil er nou niet zijn bij de start van het vastelovenseizoen 2018-2019? Graag tot zaterdag hier in de Schouwburg bij de liedjesfinale van de Pielhaas. Exclusief te zien bij Schouwburg-Venray, Chris Jagger en de Rocking Cronies. Chris Jagger, de enige echte broer van Mick Jagger, is slechts op 5 plekken in Nederland te zien en daar is Venray er 1 van. De jongere Jagger werkte samen met grote namen als Bob Dylan, David Gilmour, Eric Clapton en natuurlijk zijn grote broer Mick Jagger. Grijp deze unieke kans om een rasartiest in hart en nieren live te zien en rock mee tijdens dit staakconcert op vrijdag 28 september in Schouwburg-Venray. In het weekend van 15 en 16 september toveren we het Henseniusplein om tot een heus bierfestival. Het gaat hier draaien om ontdekken, beleven en genieten. Ook de kernwaarden van Proeflokaal Goesting. Met 20 brouwerijen hier op het plein zetten we een hele mooie editie neer van het tweede Goesting Craft Beer Festival, want zo heet het. Zoals ik al zei, 20 brouwerijen op het plein. We hebben live muziek, we hebben lekker eten, een goede hap. De grootste uitdaging om alles te komen proeven en ontdekken. Op zaterdag beginnen we om 12 uur 's middags en eindigen we om 10 uur 's avonds. Op zondag beginnen we ook om 12 uur 's middags. Eindigen we iets eerder om 8 uur 's avonds. En dan kijken we terug op een hele mooie tweede editie van het Goesting Craft Beer Festival. Op het Craft Beer Festival hebben we 20 brouwerijen te gast. Elke brouwerij brengt 4 tot 6 bieren mee. Dit is een unieke gelegenheid om 100 verschillende bieren te proeven die je normaal niet of nauwelijks in de horeca tegenkomt. En het gaat niet alleen om bierproeven op het festival. We hebben ook heerlijke eetstands en een heel mooi live programma. Zowel zaterdag als zondag kleden bands en DJ's het plein aan met hele mooie muziek. Het Henseniusplein is gewoon vrij toegankelijk tijdens het festival voor iedereen. Maar wil je nu echt meedoen met het festival, dan moet je een proefglas halen. Met dat proefglas, wat je nu online kunt kopen in de voorverkoop of dadelijk op het festival bij de kassa, kun je bij de verschillende brouwerijen een bier uitzoeken en je glas laten vullen. En vervolgens genieten van hele mooie speciaalbieren. En is de kwestie van proosten, beleven en genieten. Ik zou zeggen, proost tot 15 en 16 september. Het bekroonde Broadway-stuk The Mountain Top is voor het eerst in Venray te zien. De Mountain Top brengt een fantasierijke hervertelling van de laatste avond uit het leven van icoon Martin Luther King. Dit bekroonde toneelstuk van de jonge zwarte schrijfster Katori Hall belicht hoe we van gewone mensen heiligen maken en hoe heiligen gewone mensen blijken. Breekbaar en kwetsbaar en bereikbaar. Hoe één stem de wereld wilde veranderen en hoe zijn vroegtijdige dood hem dwong het stokje door te geven aan volgende generaties. Vrijdag 2 november om 8 uur te zien in Schouwburg-Venray. Op het podium van dit prachtig theater vindt op 24 november de jubileumvoorstelling plaats van 100-jarige fanfare Sint Oda uit Merselo. We gaan groots uitpakken met fanfare, drumband, jeugdorkest, aangevuld met een combo en een grote zanggroep. We flitsen door 100 jaar geschiedenis en u zult muziek horen van klassiek tot pop, jazz en nog veel meer stijlen. Kortom,
te veel om op te noemen. Dus kom allemaal kijken op 24 november om 8 uur in dit prachtige theater in Venray. En vier met ons het 100-jarig jubileum van Fanfare Sint Oda. Kaarten kunt u bestellen op www.schouwburgvenray.nl.